Omroep Friesland. Friesland van de Moor. Ja, van jou het is onze verslagjouwer Johanna Brinkman de provincie weer in Lutten. En ze wie onder wijs naar Koudem vertelde ze correct. En dozoer de ster Jeu de Boele net, Johanna? Ja, goedemorgen Maaike, dat klopt. Het Jeu de Boel zit is morgen op het programma. En heeft het al even geprobeerd of bist er nog net aan het aankomen? Nou, ik dacht dat is misschien wel spannend en leuk om dat gewoon live op de radio te doen. Want dit is voor mij al zo lang dat ik op een Jeu de Boelbaan stien ha. En intussen ben ik bij de nieuwe baan Oornkaam in Koudem. Mooi prachtig zicht op de ijsbaan. Wat de ijsbaan in elk geval wezen mat. En als ik het een beetje beschreeuwen kan, het is echt, zoals een Jeu de Boelbaan eruit ziet. Dus lietse steentjes in een soort van bak. Mooi vlak maken. Mooi tegels eromheen en een stekburk. En het binnen 2 baan. Dus er kunnen 2, aan elke kant kunnen een spultje plak vinden. En Reint Kuiper is de initiatiefnemer, kunnen we wel zeggen. Goedemorgen, Reint. Goedemorgen. Ik zie hier een mooie tas staan. Daar zitten volgens mij de ballen in. Hè? Daar zitten de Jeu de Boelballen in, ja. Dus we kunnen een potje spelen als je dat wilt. Ja, laten we dat doen. Want dit is voor mij al zo lang geleden. En intussen tijd kijk ik even naar die ballen. Het zijn er 4 in totaal. Ik heb er nu 4 bij me. Ze zijn gemerkt. Je ziet dat deze ballen 1 lijntje hebben en deze hebben een dubbele lijn. Dan kunnen we herkennen welke ballen jij meespeelt en ik. En de grote truc is om deze ballen zo dicht mogelijk als partij bij een buutje te krijgen. En een buutje is een heel klein houten balletje. Oh ja, mooi oranje kleurtje, valt lekker op. Ja, die als eerste weggooit. En diegene die de tos gewonnen heeft, mag dan zijn bal gooien en proberen zo dicht mogelijk bij te komen. En dan is de andere partij in de beurt die dan mag kijken of die daar dichterbij kan komen. En degene die het slechtste ligt is dan aan de beurt om de volgende ballen te gooien. En dan uiteindelijk wordt er geteld wie met de meeste ballen het dichtste bij ligt. Ja, nou heb ik het weer een beetje fris in mijn hoofd. Want het is voor mij al een tijdje geleden. Laten we de baan opstappen. Ja, doen we. En dan zou ik willen voorstellen om de buurt maar... Dan geef ik jou 2 ballen. Ja, dank u wel. En mag ik jou de eer geven om het buutje te gooien? Of zal ik het doen omdat doe het maar, ja. Dan doe ik dat. Anders gooi ik hem veel te dichtbij, denk ik. Nou, die ligt ongeveer op 1 meter of 6, 7. En dan zal ik als eerste, omdat ik de buut ook gegooid heb, proberen mijn bal het dichtste bij te krijgen. Ja. Daar gaat hij, ja? Ja. Oh jeetje, die ligt echt op, wat zal ik zeggen, 20 centimeter van de buut af. Ongeveer. Als je dichterbij staat, dan is het meestal toch wat beroerder dan vanaf hier. Maar jij bent in ieder geval aan de beurt nou. Ja, dat is waar. Nou, intussen deze baan is nieuw. En ik ben wel heel erg benieuwd, Reint. Hoe bent u eigenlijk op het idee gekomen? Want het is eigenlijk met een grapje begonnen. Ja, we zitten hier, wat je net in de introductie aangaf, naast de ijsbaan. En de buurtvereniging waar ik voorzitter van ben, Oert Wetter, onderhoudt hier een beetje de omgeving van de ijsbaan. De hele ijsbaan zelf wordt door een pachter onderhouden. En toen wij daarmee bezig waren zij met een aantal mensen, goh, wat een mooi plekje. En ik heb zelf, waar ik vandaan kom, uit Muidenberg, veel Jeu de Boel, waar we dat op de Brink deden, midden in het dorp. En ik zei, goh, we zouden hier een Jeu de Boelbaan moeten maken. En toen zei de andere, doe dat maar. Dat lijkt me een leuk idee. En toen was er 1 man bij, die zei, ik weet, denk ik wel, iemand die dat zo als fonds willen ondersteunen. En er was nog helemaal geen Jeu de Boelbaan hier. Nee, er was helemaal niks. Dit was gewoon zeg maar weiland. En wat gemaaid werd door een pachter. En toen zijn we ermee aan de gang gegaan. We hebben de gemeente benaderd. En we hebben het ondernemingsfonds uit Koudem benaderd. En een andere fonds die getipt werd van die zal misschien wel willen financieren. Dat was de Bas Bakker Stichting. En die ondersteunt lokale initiatieven die voor de bevolking een positief iets moeten uitstralen. En die hebben we allemaal benaderd. En eigenlijk hadden we binnen een half jaar de financiering rond. En nu staan we gewoon op die baan. Dat is eigenlijk best wel heel erg snel gegaan als ik het zo hoor. Het heeft langer geduurd. Oh. Maar het heeft ons bijna 2 jaar geduurd. Want toen liepen we tegen het feit aan dat dit agrarische grond was.
En dat de gemeente officieel het niet vrij mocht geven om daar een sportaccommodatie op te zitten. Ondanks dat de ijsbaan er ook op zit. Maar dat hebben we met de gemeente allemaal keurig op kunnen lossen. We hebben er een vergunning op gekregen om deze baan wel aan te leggen. En dus wel wat vertraging. Het heeft 1,5-2 jaar geduurd ongeveer. Maar hij ligt er nou. Hij ligt er nou en ik kan eigenlijk niet wachten. Ik zal in de tussentijd even de microfoon een beetje... Ja, ik ben aan de beurt inderdaad. En moet ik nou boven of onderhands? Dat mag je zelf weten. Ik gooi altijd zo, maar er zijn ook mensen die hem liever rollen. Ja, liever rollen. Oké, goed. Ik gooi hem even bovenhands. Dan ga ik even kijken of dat allemaal lukt voordat ik de stekkers hier uit de microfoon trek. Oké, komt-ie hoor. Een beetje door de knieën, hè? Ja, is helemaal goed. Oké, ja. 1, 2. Snel uit. Hij gaat met een hoge Oh, hij raakte de buut aan. Bijna. We gaan kijken wie beter ligt. Even kijken wie er... Ja, u ligt wel echt dichterbij, maar het valt mij niet tegen zo voor de eerste worp. Ik heb gedaan als eerste. Heel knap. Ja, nou moeten we door. Dus ik lig beter. Dus jij bent aan de beurt om proberen alsnog beter te komen te liggen als ik. Ja, nou, ik ga nog even door hier, Maaike. Ik zal eens even zien of ik echt dichter bij de buurt kom in. En ik praat aan een verder mooie Reint Kuiper over deze baan en ook over de officiële opening komende sneun. Ja, nog even goed in best van Johanna, want maakt hem in. Daar in Zeker. Koudem op de Jeu de Boelbaan. Oké. Friesland van de Moor. Ja, nu is een verslagjouwer Johanna Brinkman. Ja, ik weet niet net wat zij al stiet te rokken op de Jeu de Boelbaan. Want ze stiert kreeg achter. En ja, ik vind eigenlijk dat ze natuurlijk winnen mat. Johanna, stiert nog op de baan? Ja, Maaike, dat klopt. Ik ben nog heel tijd op de nieuwe Jeu de Boelbaan in Koudem. En ja, het is mijn beurt om te smieten met die bal. Intussen loopt Reint nog heel tijd dichter bij de buurt. En dat vind ik wel een beetje spietig, want ik krijg de slag nou wel aardig te pakken. Ik zal eens even zien of ik dichterbij kom in. Dan gaat hij... Bitsie naar links. Nou, echt 4-4. Reint, wat denkt u nu? Ja, nou ja, ik lig dichterbij. Dus wij spelen met 2 ballen. Dus de pot wordt sowieso voor mij. Maar wat nog aan mij is om te proberen een tweede punt erbij te halen. Als ik met een andere bal ook dichterbij leg dan jouw eerste bal, zeg maar, dan krijg je 2 punten. Maar toch ben ik wel benieuwd. Ik ga proberen om mijn tweede bal beter nog te leggen dan jouw beide ballen. Dan ga ik heel goed kijken hoe u dat doet. U gaat er echt klaar voor staan. Bovenhands gooit u. Ja. Volgens mij is die nog dichterbij dan uw eerste worp, of niet? We gaan kijken. Van afstand is het altijd moeilijk te zien. En ja, je hebt gelijk. De tweede worp van mij is toch nog beter dan de eerste. Dus als we nou de score op moeten maken, dan heb ik 2 punten en jij 0. Ja, mijn eerste worp was wel echt beter. De tweede die ligt er echt 3 meter naast. En wat vindt u zelf zo mooi aan dit spelletje? Nou, wat ik leuk van het Jeu de Boel vind, het is heel laagdrempelig. Je hoeft maar 3 ballen te kopen en je kunt het spelen. Het is geen dure sport. Het is een gezelligheidssport. En jullie willen ook graag, denk ik, meer mensen hier een beetje naartoe trekken. Ja, wij hopen, we gaan aanstaande zaterdag de Jeu de Boelbaan officieel openen. Daar hebben we een hoop mensen voor uitgenodigd, heel Koudem en omgeving. We hebben ook een competitie opgezet, of eigenlijk een toernooitje opgezet, dat is beter gezegd. Waarin we 12 teams hebben gevormd. In de teams zitten 3 spelers. Dus er komen hier aanstaande zaterdag 36 mensen, Jeu de Boelen. We hopen nou op een hoop mensen die, ook omdat ze niet hebben ingeschreven, dat ze toch langskomen. Dat ze kunnen zien wat het spelletje is. En vooral in de toekomst hopen we dat. De baan is een open baan. Hij is niet van de buurtvereniging. Het is op initiatief van de buurtvereniging aangelegd. Hij is voor iedereen in Koudem en omgeving. En elke familie of individuele die hier wil spelen en afspraken maakt. Het hek zal altijd openstaan. En als het een heel groot succes wordt, wat we stilletjes hopen, dan moeten we kijken hoe we er dan mee doorgaan. Dan moet er misschien een vereniging opgezet worden. Maar dan gaan we in het begin allemaal even afwachten. En bij Jeu de Boel denk ik toch met alle respect een klein beetje aan wat oudere mensen die dat spelen. Is het ook dat jullie daarmee weer wat nieuwe mensen willen trekken met zo'n nieuwe strakke baan? Nou ja, wat je zegt is zeker waar. Die associatie wordt gemaakt met een oude mannensport. We hebben geprobeerd hier in Koudem de jeugd erbij te betrekken. We zijn naar de school hier gegaan, de lagere school. En er zit hier ook nog een middelbare school, tot en met klas 3. Dat is ons niet gelukt.
Maar we hopen toch dat als de families met hun kinderen het hier gaan doen, dat ze zeggen, hey, dit is leuk. Wij gaan met elkaar spelen. We hadden heel graag 1-2 teams van die scholen gehad. Daar hebben we ook erg ons best voor gedaan. Maar ja, misschien toch wat je vroeg is wel daarmee weer een beetje bevestigd. We gaan het meemaken. En stel dat er toch zo'n Jeu de Boel vereniging komt, hè? Wat zal dan de naam zijn? Dat is een hele goede vraag. Daar heb ik helemaal niet over nagedacht. We hebben wel bij de teams die nou samen zijn gesteld voor aanstaande zaterdag, ze uitgedaagd om allemaal leuke namen voor de teams te bedenken. En er zitten hele mooie namen bij, maar ik ga niet een andermans naam stelen. Dus ik heb er geen voor je. Maar heeft u niet een paar namen die eventueel mogelijk in aanmerking kunnen komen? Nou ja, nee. Ik heb die overvalt me. Niet echt over nagedacht hoe die vereniging dan moet heten. Nee. Heeft u nog tips voor mij eigenlijk? Voor de Jeu de Boel zelf? Nou, als u zo naar mij kijkt en mijn worp en mijn stand, moet ik iets veranderen aan mijn houding? Ik heb één hele goede tip. Kom spelen. Het is oefenen. Ik weet uit mijn eigen ervaringen dat het is net als met andere sporten. De ene dag gaat het heel goed. En dan denk je, ik kan het wel. En dan kun je ook weer op een gegeven moment staan te spelen. En dan lukt het gewoon helemaal niet. Dus het is veel doen. Die dagen heeft u ook? Ja, absoluut. Dat ik beter lig is geluk. Ja, Maaike, ik moet nog wel wat meer leren, maar ik vind het wel heel leuk om dit weer opnieuw te ontdekken, dat Jeu de Boel. Nou, nog maar even goed oefenen dan Johanna Brinkman daar in Koudum op de Jeu de Boelbaan.